Leuk als we zoals naar de Friese vlaggen. Ik ga echt heel mooi nice. Geweldig. Ongelooflijk, er is hier nog een heel gebouw hier, maar het is wel helemaal vast. Het is wel helemaal vast, zei ik. Over 20, 30 jaar weet niemand meer wat hier ooit gestaan heeft. Wat stond er toen in die tijd? Oh, er stond dat, weet je wel. Want niemand weet dat meer. Maar kijk, als je nu begint met dit, ja, wat stond hier, dat weet je al niet meer. Dus je moet gelijk, zodra je de lucht van hebt, dan gaan ze wat slopen, gelijk al vastleggen. Ten eerste ben ik mijn hobby aan het uitoefenen. Ik ben van de straat, ik heb wat te doen. Ja. En het is leuk voor later, voor de mensen die het terug willen zien. Kijk, dit is bij het station. Kijk, dat vind ik nou leuk. Die man heb ik nou gesproken, dat is een Surinaamse jongen. Ik zeg, geef mij een e-mailadres. Dan heb hij het e-mailadres gegeven. Ja. Dus dan kan ik ook foto's van hun, die ik van hun sturen naar het bedrijf. Nee. Het is een eigen nummer, zijn eigen e-mailadres. Oh, zo, ja. Dus stuur ik het daar naartoe, hè. En dan kan hij het ook aan kameraden kan hij het geven. Ja. Dus dat is wel leuk. Ja. Waar ik naar het vat, man. Ben je meer fotograaf, is ook wel. Ik zeg, de BME-fotograaf is ook wel. Oh, er komt heel veel kraan, die komt je daar. Ja, ik maak even wat op, huis. En dan moet je ook zien of het je goed ligt. Nou, ik maak nog even zien hoe het is. En Ja. als die kraan komt, dat hij dan ik wat vernielt. Zo, die vrouw die stroepel je krijgt, hoor. Ja, joh. Ja, dit was het. Hè? We gaan het voorliefde op de straat, ik denk. Geweldig. Ik zat even in poes op stritten. Ik heb van een diertje van beesten op stritten. Ja? Ja. Ik luister een egel uit op stritten. We doen de Friese vloggen, hè? Terwijl door hast een... Egel? Een ierel? Ierel? Een ierel. Stiekelbaar. Oh, stiekel, ja, tuurlijk. Een stiekelbaar. Geweldig. Dat is toe. Dat is toe. Ja, jongen. Oh, jongen. Wat is dit, jongen? Pakken. Ja, nou, nee, daar zijn we niet in geïnteresseerd. Geweldig. Vond je het een leuk filmpje? Doe dan een toem omheen. Worst meer en abonneer je dan op de Friese vloggen. Geweldig.